Jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Je hoort mij even Cornelia helpen in de tuin. Er groeien hele plotte wortels. En omdat het er zo volle binnen, helpen we haar wat meer dan ze zijn had. Als verrassing. Maar ja... Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Wortels eten. Hip, hop. Daar heeft Cornelia. Bij een houten bak. En een skepke. Cornelia, waar giest nou in, hè? Maar mijn groentetuin, Tomke. Kist mij wel helpen? Ik wil ook maar, Cornelia. Ik kan ik heel goed helpen. Nou, doe dat maar. Maar dan mag je net trotte groente vleenen, ja, Romke. Dan gaat alles stikken. Nee, dat doe ik echt net, Cornelia. Cornelia had een hele mooie groentetuin. Ze wiest aan wat er aan je groeit. Zeg, Tomke. Daar groeien kropjes slaat. En die groene lange dingen, dat zijn de bjensjes. Die vind ik lekker. Nou, ik net. Wij groeien de hoenenbrakken, Cornelia. Ik zie ze net. Hoenenbrokken groeien net in mijn tuin, Romke. Die kipers die in de beste winkel of bij de supermarkt. Hé, Cornelia. Een slak. Hij eet een kat die niet slaat. Oh, wat slak? Doe mij eens net van mijn slaat eten. Die is voor Tomke en van mij. Cornelia pakte Huske slak en zette hem een eind verder in het gasdel. Joet, eten wij wortels uit de tuin. Oh, wortels. Waar groeien die dan, Cornelia? Ik zie ze net. Kom maar mooi, dan zal ik je hem zo snel eten. Cornelia rent tussen de groenten terug. In een bloedt ze steen. Ze wies naar een riege groene strukjes. Hier groeien de wortels. Dat gaat net. Ik zie jou ook in oranje wortels. Alleen maar groene strukjes. Dan maak eens een grapje. Ik ken wortels toveren. Pas maar op. Tot de eren me dicht. Romke slaat de poorten voor de eren en Tomke doet de eren dicht. Cornelia neemt het skepke en steekt het in de groente. Ze tilt het skepke wat op en dan loekt ze onder het groene strukje. Sim, salabim. Ik heb een wortel van hem. Toch de heren maar riepen. Oh, de wortels zitten onder de groen. Ze binnen verstoppen. Zie, Tomke. Ze gaan groen hier. Maar je kijkt een wortel uit de groen skeppen? Goed. Ik hoek hier skepke. Ik kan ze wel met mijn poort nu graven. Romke begint dadelijk te graven. De kluten modder vleeren Cornelia en Tom komen eren. Oh, badder Romke. Toch vernielst de boel. Cornelia zet Romke bij een beemdel. Tomke loekt heel voorzichtig een wortel uit de groen. Ja. En nog een. Ja, En nog een. sammer. Oont de bak vol leidt met wortels. Kom maar, Tomke, Romke. We zullen de wortels klemhartje. Ja. Zak even ze net eten. Ja, eerst met het groene hier van de wortels. En dan de stutten ook, Cornelia. Correct. Zeg, die snij ik mij het meeste raar. En dan maaien Romke en Tomke de wortels skinwasje onder de kraan. Alle modder mat eraf. Ze lissen de skinnenwortels in een pannen met water. Wil je hem een wortel? Ik kan net. Wortels ben verknien, net voor hoen. Lekker, een rauwe wortel. Wat doe je met de orenwortels? Die zet ik op het gas. En als ze keer binnen, dan kunnen we eten. Wat zie je hem nog maar even in de tuin? Ik hoop je mal als het eten klaar is. Romke en Tomke rennen wij naar de groentetuin van Cornelia. Wat had Cornelia een protte wortels in het tuin? Ja, Wel 100. een hele protte wortels. En die
ben nog uit. Ja. Ik weet wat, Tomke. Zullen wij Cornelia helpen? Helpen? Hoe dan? Nou, wij hebben alle wortels uit de groen van Cornelia. Dat kennen we best. Dan hoeft zij dat net meer te dwaan. Correct. Romke begint te graven. En Tom kijk. De bult met wortels wordt heger en heger. Op het laatst zit er geen wortel meer in de groen. Ze sjoggen linnen nog zwarte modder. Klaar, Tomke. Haha, wat kunnen wij graven net? En wat zal Cornelia blied wezen. Dan hoeft ze zelfs net meer te graven. Cornelia prikt in de pan. Alles is geer. De jirpels, de hamburgers en de wortels. Ze kennen eten. Cornelia rent de tuin in. Ze sjut Tomke. En ze sjut Romke. En ze sjut Oier modder. En Mijn wortels. Waar binnen mijn worteltjes? Waar ze er je van die uithellen, Cornelia? Joris, wat een bult. Gaan wij daar net goed helpen, Cornelia? Helpen. Mij goed helpen. Wat moet ik met al die wortels? Ik ken ze net waarom stap je in de groen. Dan kun je ze daar. Nou, dan eten we ze op. Ik vind wortels lekker. Nou, wij kunnen toch geen weken achter elkaar wortels eten? Oh, wat moet ik met sokken dogen eten? na het eten van de jirpels, de wortels en de hamburgers zet Cornelia een tafel voor het huisdel. Tomke en Romke doggen alle wortels in poeten en lissen ze op het tafeldel. Cornelia timmert een grut boert, maar er worden lekkere wortels te keer. Lekkere wortels te keer. En waar binnen de verkeerders? Wortels! Romke en Tomke. Wortels! Van alle meesten! Wortels! Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De buik. Mem had een hele dikke buik. Ik jou de buik een tuut. Ik wil mijn broek afzesken wel de schijn, maar de buik had geen ruitje. Ja. Hopla. Pier had vannacht een mooie droom gehad en vreeg of Marieke ook dreamt had. Marieke weet dat niet meer en zoert ze wel vangen willen. Die droom bedoel ik. Auw. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een pamke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, Heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Dreamen vangen. Hé Marieke, wist wat ik vannacht dreamde, hè? Nee? Ik dreamde dat ik vleenen kon. Heel gewoon. Ik hoogde de jermen maar te bewegen en dan ging ik omheen. Samma vanzelfs. Oh, en de oormeesken, kon die ik vleren? Nee, ik weer die enige. Orenmeesken ronden op het dik of in de tuin en daar vleer ik mooi oorhinnen. En het apatte weer, zij zeggen mij net. Goh. Oh, ik hoorde dat echt cool. Lekker makkelijk. Wat als stout dreamt? Dat weet ik net. Ik ga net dreamen, denk ik. Alle meesken dreamen. Altijd. Alle nachten bedoel ik. Nou, ik net, ja. Ja, doe ik. Maar misschien wist het net meer. Als het wekken wist, is het dream verdwenen. En dan bist hem kwijt, maar nou haast hem mol hoorn. Maar hoe kan dat dan? Waarom ben ik hem kwijt? Omdat ze hem net beet hoost. En dan vleet er voort.
Maar hoe kan ik een dream dan beter horen? Met een dremenvanger. Dremenvanger? Hoe bedoelst? Nou, kom maar mee. Dan meidje wij een dremenvanger, Farry. Waar was het heen? Nou, is hok. Bij Pier in die achterhuis stiet een grut hok. Daar kunnen Pier en Marieke lekker knutselen. Er is van alles te vinden en ze maaien haast alles wil broeken. Pier zijn huid is er ook vaak aan het werk. En hij vindt het net slim als de band direct waande binnen. Zo, dit kan wel een mooi broek om mij te beginnen. Dit is nog wat fietsstijl. Ja, heel handig. Er zitten nog een paar speken in. Kies mooi van alles een vast, meidje. Van alles? Wat dan? Gewoon van alles. Touwtjes, fjern, lapjes, papier, kralen. Zie je maar wat bij elkaar, hier net wat. Wist nooit dat het belangrijk is van een dream. Een uren later had Pier en Marieke al een prachtige dremenvanger maken. En nou? We hingen hem op die kemmeke. Var het Rut. Maar het Rut stiert nachts eten. Correct. Daarom hingen wij de dremenvanger ervan. Dan kunnen de dremen net voortvleren, maar dan vangt ze. Ah, en dan? En dan haast ze beet. En dan wist de orendijs wat als dreemt hast. Oh, echt weer? Echt weer. De orendijs met de bandwenners kwallen. Pier stiet al betiert bij Marieke voor de door op haar te wachten. Zo benijd is er om te jaren of de dremenvanger zijn werk goed dien had. Hoi, dat wist al. Hoi. En? Hast dreemt? Ja, het werkt echt weer. Ik kan een hele leuke dream horen en ik weet hem nog heel nauw. Wat hast dan dreemt? Ik dreamde over op papier. Wij moesten dozen met op papier bij de dik zetten en heel zoet en dood is er ook bij. Oh? En het hogrekken maar net leeg. En op het laatst zie ik een doos en die was heel licht. En toen zeg ik dat ik hier een papier in zit. Maar een vogel. Die hier nest maken in die dozen. En die vogel kon praten en die vregen mij of ik een veilig plakje voor hem wist. En toen had ik die dozen mij naar mijn kimmeke. Oh Pier, ik weet alles nog. Raar hè? Hoe kan het nou? Gewoon. Terug de dremenvanger. Maar hoe? Door die is de eigen hiepen en het dreem weer voort. Krijg de zoos. Maar toen zeest door de dremenvanger. En wat zit erin? Stikjes papier en vogelvjerkens. Vogelvjerkens, ja! En toen wist ik het weer. Ik hield dream van papier en van vogels. En toen kwam de hele dream weer waarom. Terug het papier en de vogelvjerkens. Correct. Sjoks nou wel. Zo werkt het. Toen hast een dream gevonden. Leuk, hè? Misschien vangst vannacht wel weer in. Ja. Hoi! Ja. De dierentuin. De dierentuin. Een eiger, een olifant, een aap, een bruine beer. Gisteren naar de dierentuin, dat is nog volle meer. Het moest een tier worden, maar het zijn een tijger. Ja. Een tijger en een olifant, een olifant, een tijger. Een tijger en een olifant, een aap, een bruine beer. Een tijger en een olifant, een tijger. Gisteren naar de dierentuin, dan sjost naar volle meer. Een tijger, een olifant, een aap, een beer. Een tijger en een olifant, een tijger. Een tijger en een olifant, een aap, een bruine beer. Een tijger en een olifant, een tijger. Gisteren naar de dierentuin, dat is juist nog volle meer.
om. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou.